Kom ook, die keutel. Dit is wel een leuk doolhof, hè? Kijk. Gaat goed, ja? Even wachten, Tom, anders krijg je ruzie. Kom, even blijven. Ja, het gaat gewoon goed. Kom maar, loop maar. Zo, kom. Ja. Nou, dat heb ik nog niet zo vaak gedaan. Zo onder de auto's doorkruipen. Oké. Zo dus, oké. Wacht, Tom. Zo met kijkers. Even wachten, hè. Blijf. Kijk. Nou, het is ook wel erg moeilijk voor hem. Hè? Wel, doe eens gek. Oh, gek. Wat Kees? Ah, dat is lekker fris, jongen. Daar was ik echt naartoe. Oh. Kijk, doe maar, kom. Kom maar, kijk eens. Zo, hier, onder. Hier, kom. Mannetje. Ach, moest je nooit plassen, ja? Ja. Oh, met een weer, ja. Kijk, wacht. Even. Loop maar. Kom. Voel je dan de knietjes morgen, hè? Ja, kom maar, kom. Ja. Oké. Nou, dan pakken wij deze wel. Hier, hier maar in. Kom. Kijk eens dan. Zullen we gewoon alvast een beetje huppen? Dan heb ik zo namelijk wat tijd om te wachten en uit te rusten. Oh, kijk eens dan. Nou maar, even. Wachten. Ja, die springen. Woep. Godverdomme, spiekelsalens weer hoor.
dit is toch iets anders hoor. Maar hé. Hey. Wat je met een hond doet? Wacht zo. 1, 2. Oei, moet je gewoon doen ook hè. Ah, het is zo'n dosje hè. Ja, ja. Nee, nee, je kunt ook besloten lopen, ik kan het niet hè. Weet je ja. Stop, stop, stop. Kijk, Elsa zou nu zitten te flippen. Als ik die mee had genomen. Die haatblubber. Dan maar. Ah, smerige, sneaky bastard. Woe! Dat is veel, man. Ging nog goed. Hopelijk doet hij nog. Maar deze een aardige van het nemen, die we nog een jaar voor de mee kan doen. Ja, dan moet Doerak gewoon nog even volop pakken. Maar doe wat anders is dat wel. Nou hoor. Zie weer gaan, hè? Altijd weer die tweeling. Wat doet jij nou? Volgens mij deden we hem de vorige keer andersom, of niet? Ja, hè? Ja, toen deden we het toch anders, of zo, maar oké. Zullen wij ook alvast over de... Wel voor de max. Ja, dat kan ook. Ja joh. Ik dacht gaan met die banaan. Wacht maar. Wacht. Oh, Doerak maakt het extra moeilijk. Kijk zo. 1, 2. Oké, dit wordt... Even wachten, stop. Oh. Oh, ik ga hier echt invallen. Oké, dit vind ik echt heel grappig wel. Ik probeer ook even te filmen. Oh, zo. Ja. Ja, oké. Nou, tot spraak, dag. Oh, juist. Dus, wat leer je hiervan? Gewoon in de moller. Dat is wel beter. We waren de mudfasers gewend, toch? Nog wel 15 kilometer. Gosh.